Koning Redbad woe hem net dopen litten. En de zendeling Bonifatius waard vermoorden. Maar toch waren de Friezen correct in diezelfde tijd, de 8e eeuw, een christelijk volk. Dit badde in een decor van jarenlange strijd in de Franken. Die waren om verschillende redenen vierd, maar het geloof speelde daar een centrale rol in. De Franken vestigen met hun hand niet alleen haar gezag in Friesland, maar ook het christendom. Letter hulp Friesland zelfs bij het vierde verspreiden van het christendom. De Frieske missionaris Lutger had belangrijk geweest voor de bekering van het Saksische gebied in Duitsland. Na het leven en de deel van de Joodse profeet Jezus in het begin van de ziertelling ontstiert in Israël een nieuwe godsdienst, het christendom. Israël is dan, correct als West-Europa, deel van het machtige Romeinse Rijk. Het christendom wordt zo niet alleen nog een religie, maar ook een soort van verzetsbeweging in de Romeinen. Maar in het jaar 313 bekeert de Romeinse keizer Constantijn hem tot het christendom en zo wordt in één klap het hele Romeinse Rijk een christelijke stad. Als de Romeinen haar macht verliezen, binnen het de Franken, die haar ingreven dwaande houden met de verspreiding van het evangelie in de lege landen. Bijbel en zwart strijden hand in hand. Maar dat is niet alleen nog een religieuze kwestie. De Franken hadden ook belang bij het veroveren van de Friese handelsposten, langs de Rijn en de Noordzee. In de jaren om zo'n 100 hinnen golfde de strijd tussen de Friezen en de Franken altijd hinnen en wel. Friesland is dan nog net een echte natie, maar een gebied langs de Noordzeekust dat de meesten in stamverbonden leven. Wel binnen de koningen, maar hoe machtig het ze binnen is net terug te achterhalen. Misschien hier hij meerdere voorgangers, maar de eerste koning waarvan het bestaan wist is, heet Oud-Gilles. Oud-Gilles staat in het jaar 678 en wordt net lang daarna opvolgen door Redbad. Wat zijn familie van elkaar binnen is net wis. Ze waren beide trouwens net in het Sint-Wurgen-Friesland, maar in Utrecht en in Dorenstedt, de Friese handelshaardstad in die tijd. De Friesen hadden nog haar eigen heidense goden. De belangrijkste is Forsythe, die het vereren wordt op een heilig eiland, Helgoland. Hier in een heilige kei die nimmer omrandje. Redbad verovert grote gebieden op de Franken en werd zijn invloed uit te wrijven van de Schelde en de Weserta. Maar later met de Liekehut werd er een prijs aan de vijand. In 689 hadden de Franken het hele zuidelijke Friesland ont en mij Utrecht en Dorenstedt in handen. Om die tijd heen komt de Frankische bisschop Wulfram naar Utrecht daar om de versluine koning Redbad te doopjen. Het verhaal wil dat Redbad al maar ingevoerd in het doopwetter stiert, als er vreegt dat er letter in de hemel zijn voorouders ik wat treffen zal. Wulfram antwoordt dat die in de hel binnen. En dan loopt koning Redbad uit protest zijn voet waarom. De doop keert oer. Even later wordt er een aartsbisschop naar Friesland gestuurd, Willibrord. Zijn opdracht is om de Friezen te bekeren. Willibrord stuurt alle missionarissen het land in die somtijden met hun hand de Friezen bekeren willen. Hij liet zelfs de heilige kei van Helgoland slachtje. Als Redbad in het jaar zo'n 190 stiet, nemen de Franken haar kansen waar en veroveren je het hele Friese land. Nou gaat het hut met de kerstening van het heidense volk. Maar er is nog één vervelend incident. Een bisschop die vanuit Engeland bijkomt om te helpen de Friezen te bekeren, vindt in het jaar zo'n 154 zijn eind bij Dokkum. Bonifatius is hier al eens vaker in Friesland op missie geweest, maar dit keer worden hij en 52 volgelingen vermoord. Maar lang om let wordt het Friese gebied doorkerstenen en al gauw ondernemen de Friezen zelfs ook evangelisatiemissies. Een belangrijke missionaris is Lutger. Hij is actief bij de bekering van de Saksen, het eerstelijk boervolk van de Friezen. In 804 wordt hij zelfs ongesteld tot eerste bisschop van Münster. Van het huidige Friesland is uiteindelijk geen spoor oerbleun. Zelfs net op Helgoland. Koning Redbad kreeg het wel opvolgers, maar die maakt je minder furoren.
Er zal nooit weer een echt Fries koninkrijk ontstaan. Redbad zijn optreden maakt het wel eens grote indruk op het naaigeslacht. Later bedenken de meesten de raarste verhalen over hem. Hij zoekt kastelen in Medemblik, Staveren en Renen. Hij zoekt natuurlijk moerassen onveilig maatje. Als spook. En in het Duitse Eerst-Friesland is een Radbotsberg. Ze zeggen dat Redbad daar begroeven is, zittend op een mooie koningsstoel.